Ja, dit is gewoon wel wijs. Dus sprayen maar naar skynste. Deze skynste. Gewoon wel wijs. Sprayen maar naar skynste. Zeg toe. Hakker. Tu ya. Tu. Lekker die onderste. Skyn. Ha? Lekker die palen hier op. Siya ya. Alam mo samen die paal valt hier na. Alam ko mala hier street sini man. Ko hier street paal. Als je komt met hem onder achter die palen vrijvom. Je spreidt uit. Hij spreidt hem die kant uit. Doet je nog een paar klappen. En niet op vrouw niet na. Met die rit. Niet op vrouw gaat klappen. Zo met die rit. Nee man, moet niet lachen man. Yes. Hij weet toch al lach ik je alles te lachen. En dan support namelijk die dingen. Hij ziet voor jou. Waar kan je maar aan ziet dan support. Hij met die soort is bij uit die hem te gaan dienen man. Zie je? Maar je weet je man is die man wat je. Verstaan jij? Alright, zie je nog kan zien? En dan skieber die alles uit. En dan snij zo weer hier op je jappie. Als ik gelijk zo'n bosje hou. Maar support voor die spray zien ze. En ik weet als ik weer ga sprayen, ik moet een naam met de kijk. Zien ze in de zee. True. Ik moet een voor die spray wat is wel hier. En dan hoef je dat spray weer jappen. En anders dan maken we weer die onder open. Zien ze? Waar zijn? Ya ni ya. Oké. Dus nou, als je nou stikt, hij stikt even die spray af, je stikt hier bij die bosje. Je begint niet. Ja, van hier, Rita. Hoe lijkt hij nou? Als ik achter wil liggen, dan lijkt het ja. Hij moet net zo, als hij stikt, trek net je vak. Jouw jangen ze op, na. Jouw ceiling, sorry. Wat is? Pati na overlap yun. Ja. Hoe prachtig ik het nou was, hoeveel? Ato wag ako lang baita. Hanggang sila sa wall. Extra ang sasata. Kaya ko off ko lang eh. Yeah. Kung ang pera makikita ko ba, wala kayo bulan tapos makikita ko ako naman ikot. Kasi customer yung pumunta dito, customer yung wala kayo, alright? Nice. Ja, kijk nou voor Ian. 2 mensen.